geven. Een serieuze hap uit jouw dagelijkse leven. Ik kan me dat best voorstellen, want inderdaad, ik kan een plan inpakken. Dick, we kennen elkaar al heel lang. Ik denk dat het bij jullie ongeveer begonnen is in 2004. Ondertussen een zestal jaren bezig. We zijn inderdaad van mijn klein begonnen van strandwezens naar de top met mountainbiken. Kijk een keer terug op 2009, want dat was voor jullie een schitterend jaar. Wie nu de allermooiste is, Bart van Eyck of de Mis, wel dat mogen jullie zelf beslissen. Bart, welkom bij ons op het podium. Ja, een welkome comeback, hè. Ja, na 2 jaar opnieuw in het A-team. Het is toch enkele jaren bij een chocoladejaan gereden. En nadien dus echt heel sterke jaren gehad bij het Legier-Versluis-team. Niet voor niks gekroond tot de koning van het strand, de absolute koning. Jaren aan een stuk, alles gewonnen wat er te winnen was. Maar jij blijft ook veldrijden. Vanwaar die combinatie? Ben het te houden. Buurland, mijn slotvraag, want jij hebt toch... Well, ja, ik durf niet direct het woord in de mond nemen, want uiteindelijk Björn levert al een heel mooie palmarès bij in de fiets. En om nu Björn knecht te gaan noemen, vind ik een beetje te min. Maar we rekenen heel veel op die twee jongens op het strand. Zowel van Björn als ervaren rot op het strand, wie die alle kniepen, hij kan het koers verleggen. Van zijn zocht in zijn voetspoor. Diego vuilsteken mee en Laurens vuilsteken. Dames en heren, een bijzonder warm applaus. Waarom komen die missen in deze prachtige shirt op het podium? Wel heel simpel. Die shirt, dat shirt is helemaal vernieuwd niet. Jij legt uitleg wat er, of jij mag uitleg geven wat er aan vernieuwd is. Tot aan de overkant gaan. Legier Versluis kleuren en derde belg op de Olympische Spelen in Londen. Zo simpel klinkt het plaatje. Dat klinkt simpel, maar dat is een hele lange weg die nog moet afgelegd worden. In deze ploeg en divisie, wel, daar zijn jullie heel stevig mee bezig. Want jullie hadden nog enkele jonge talenten, zoals die Schoofaans. Maar jullie hebben heel bewust voor 2 troevenkaarten gekozen. Ja, van Betekom richting West-Vlaanderen, richting kust. Maar ik denk dat er meer aan de hand is, want jij hebt simpelweg voor een topteam gekozen. Ja, dat klopt. Ik kreeg de kans om bij te gaan, want Betekom dat ligt in zand. Ja, ik vraag dat eigenlijk ook af. Ik de eerste keer dat ik op stand gereden, hier dat eigenlijk onder wel een en bij ons zijn daar ook klopt. Ik ben eigenlijk ook in het kop dat je dat super doet. Maar blijkbaar lukt dat wel aardig. Kevin, mijn slotvraag voor jou. Morgen een heel belangrijke afspraak in Bredenburg. Binnen en dan eindwist pakken in het kustcriterium. Zijn het plannetjes zo? Sebastian, kom een stapje vooruit. Hij zegt, ik wil toch in die voetsporen van Philippe Gilbert treden. Ik kom van Wallonië, ik kom van Verviers, maar ik ben in Kortrijk. Ik koers voor een West-Vlaams team. Wil ik gaan proberen om speciaal voor jullie vandaag Nederlands te praten. En we danken jou ervoor. Dankjewel, Sebastian. Hoe is hij klaar of kan hij Londen 2012 halen? Ik denk het wel, maar het is nog een hele grote stap te gaan. En we hebben nog wel een tijdje om eraan te werken. Hè. En wanneer Sebastian verder blijft geloven in zichzelf, dan weet je niet waar hij zal uitkomen. Hè. Ik hoop het. Sebastian, terug even naar jou. Van welk parcours hou jij? Men heeft mij verteld dat jij vooral een manneke bent die houdt van het klimwerk. Klopt dat? Ja, zeker. Ik ben liever wanneer eerst probeer de selectioneer en daarna hoe ze gaan denken om. We'll be right back.
Vika's. Nick heeft het straks al even meegegeven. Ja, straks het kan voor de derde keer bingo zijn, hè. Drie jaar naar elkaar in die prachtige driekleur. Nicolas is een heel positief ingestelde atleet. Dat is positief ingesteld. Positief ingesteld, maar ook een man met heel wat kwaliteiten. Hoe ver kan? En het is nu meer richting dat we gaan naar de cross-country. Dus die beginnen anders te nemen. Vierdejaarsen start hij hier als 70, 80 in wereldbekers. Nu mag hij al naar de 50ste plaats. En dat is heel geschikt. Dit toch nog een aansluitend woordje bij jouw ploeg. Ja, daar zit kwaliteit bij, man. Heb jij al gedacht aan die duo wedstrijden? Want daar zit ook bij te nemen. Want voor een duo met Kevin van Overs en Nicolas Vermeulen en heb je de sterkste Belgisch koppel dat je kunt vormen. En daar wagen we dan ook onze kans binnen hier en in het tweetal. Mijn naam is Olivier Sander en ik ben de Benelux importeur voor hoop. Voor hoop en hoop, en dan denk ik, ik ga niet op mijn rem staan, maar ik denk wel aan remmen. Ja, we denken zeker aan remmen, maar de vergelijking doortrekken naar Nick, die ik eigenlijk al van in de jeugd ken. En zij hebben ook met heel weinig middelen, maar met enorm veel motivatie en bereidwilligheid van heel veel vrijwilligers. Dat is toch al heel vaak geschopt, mag ik zeggen. Dan mag ik zeggen, meneer Ilse. En jij komt ook mijn micro krijgen. Jullie staan voor uw wielen, voor de allermooiste, maar vooral de allerstevigste wielen. Ja, stevig is misschien niet het juiste woord, het zijn wel heel lichte wielen. Deze verdient applaus voor onze sponsors, Hoop en Ilse. Bart, welkom. Hoe leuk is dat als je het versluisteam en ons zoonteam met zoveel talent achter jou die staan. Hoeveel deugd doet dat voor een hoofdsponsor? Voor mij doet het vooral deugd dat de professionaliteit van het team elk jaar nog beter wordt. En ik heb daar natuurlijk veel mensen voor te bedanken. Maar in de eerste plaats wil ik toch Nick Legier vooral nog een keer een extra pluim op zijn hoed zetten. Want ik weet dat hij na de werkuren van veel mensen nog vlot met het team bezig is. En dat zijn de uurtjes die dan het verschil maken met andere teams. Dus ik wil Nick speciaal daarvoor bedanken. Het is door hem dat het team elk jaar professioneler wordt. Bart, je hebt dus straks ook de ambitie gehoord. Twee renners die naar Londen willen, Sebastian Carradijn en Nicolas Vermeulen. Je hebt ook hun trainers gehoord. Ze zijn er uitstekend voor gewapend. Dat betekent ook dat jij tot 2012 bij het team blijft. Ik ga je het nog niet kijken. Heeft Nick die vragen van me? Volledig van de speaker. Nee, ik kan vandaag misschien in primeur zeggen dat we zeker blijven tot Londen. Absoluut. Dames en heren, dat verdient een heel luid applaus. Bart Versluis en het lesdienst in Wales zijn blijven tot en met 2012, tot en met Londen verbonden. Bart, een dikke dankjewel en we laten je absoluut niet met lege handen naar huis gaan. Thank you.